My name is Harry. True show starts now. Doe nou, daar is de key. Daar is... Nee! Ik heb een basketbalding. Dit is een epische bossfight. Ik ben hier insluiten. Nee! Hallo jongens. Welkom bij een nieuwe video. Welkom jongens. Welkom. Ik heb Juwet. Ik heb iets leuks mee te delen jongens. Ik heb iets heel leuks te mededelen. Ik heb wat leuks. Ik ben het slagen voor mijn... het slagen voor mijn examens, jongens. Dus, nou, voor mijn examens. Voor mijn opleiding. Dus, ik ga naar het hbo. Dus, dat is heel chill. Maar, gezellig gaan wij Robloxen. Magic Show Story. Magic Show Story. Ik heb dit speeltje nog nooit spelen. Jongens, wij gaan gezellig dit spelen. En ik wacht gezellig op Jim. Hallo Flip. En Liam. Waarom? Liam. Waarom? Liam, waarom? Liam, Oh nee. Oh nee. Yes, Flip. Dankjewel voor de follow. Oh nee. Vrijdag de 13e. Oh nee. En nou? Mag ik ergens zitten? Ik ga hier zitten. Zo is dit de place? Ik heb geen idee. Ik heb geen eng hoofd, zo ben ik geboren hier. Ja, sorry Liam. And I'm very scared. Oh, Rick is scared. Ik kan alleen hier zitten. Yeah, Liam! Doe eens! Oh. Take a seat. Nou, ik ken al zitplakje. Ik heb een zitplakje, jongens. Oh. Hey, dit is Toby. Toby heeft wel echt een prachtig shirt aan. Look, it's Toby. Toby, wow. Wow, Toby, come and take a seat with us. Ja, Toby, dat. Ga maar zitten. Dat, oké. So, is this the show? Ja, ik heb geen idee, man. Ik heb geen idee. Ik wacht hier. Yes. Oh, well, oké. We need to be careful. Oh. If Rick's territory is right, then... Oh, nee. It's starting. Oeh. Wow. Good evening. Ladies and gentlemen. Oh nee. Je kan ook meedoen met een goochelaar. Oh. My name is Harry. Hallo Harry. I will do some tricks for you tonight. Wow. How about some fireworks? Oh nee. Maar ik ben precies op zo'n plakje zitten dat ik dig is zeker. Wauw. Wauw, mooi. Wauw. For my next trick, I will need a fun theory. Oh nee. How about you? Ja, wie? Apifix. Apifix. Oh, go. How do you know my name? Ja. Oh, well, I'm a magician. Oké, dat is wel op zich. We love Hagrid. Yes. Sowieso Liam. Come here. Oh. Now. Go to that box. Okay. Wow. Good. I will make you disappear. Oh, nee. Everyone look. She's gone. Ik wist het. Oh, amazing. Yes, right? Ja, echt prachtig. Hallo, Jessica. Hallo, Marije. Your friend teleported to the other box. Look. Uh-oh. Our friend is not there. Oh nee. Oh nee. Ik vind Liam zitten mooi. Oh nee. Oops. Oh, ik hoorde oops. Looks like it didn't work. Oh. Oh, we will fight you. Oh nee. Evil?
Evil, calm down. Oh, mijn shit, hoe die animatie. Oh. I'm just kidding. Oh. Your friend is right there. Wow! Oh, nee. Okay. Now I will need a volunteer. Oh, nee. Finn, dankjewel voor de abonnee. Harry, have you ever wanted to fly? Oh, nee. Get you flying? I think so. Wow. Wow. You're flying. Wow. Volgens mij gaat hij nooit stoppen. Wow, we zien mooie roenties. Why I'm spinning? I don't know, man. Make it stop. Make it stop. I will. Oh, nee. Don't worry. Get Joby. He will help you. Ja, dat is een ster. Oh. Hij is nou voort. Weet ik Joey 2004? I teleported your friend. Hè? Oh, hij is er weer. Oh. It worked! You are back! So, I know you guys are enjoying the show. Ja, ik geniet er echt aardig van. However, I just have one last trick. But you just performed 2 tricks! Ja, dat zei ik. Don't worry. This last one will be big. Oh, nee! Are you okay? Ja, Liam. Hè? After so many years. I could finally finish my show. Even though that I wanted to be here, couldn't make it. Today! Harry stinkt. Ja, Harry stinkt sowieso, Liam. I will get my revenge on this city. The true show starts now. Nee, ik wil voort. Mag ik voort? Guys? Mag ik voort uit de stoel? I was not a good idea to coming here. Nee, ik heb Troja. Ik heb Tro. Magic show. Friday the 13th. 12 uur. Middags. 10 hours until the show. Come on! Oh, we moeten we heen. Liam, we moeten we heen. Oh. Oh. Wat is dit? Oh, nice. Rick is late. Oh, oké. Ik heb Yield. Oh. Wauw, wat een mooi bus. I couldn't sleep well because how excited I was for today. So, you know, that's why I woke up a bit late. Mwah. Oh, so then we watch scary movies in the forest. Alright. Yes, it's Friday the 13th. Oh nee. Oh nee. Ik moet gaan. Nee, Liam. Liam, liep er nou net achter, Liam. Liam, nee. Liam, liep er net... I will be cool. Oh. Yes, haha. We do need to buy groceries. So let's go to the market. Okay. Ik zit lekker in hem. Wees aan het werken en je sliepen. Hoe handig is wezen? Sir! Oh, sorry. Ja, nee. I was just taking a nap. Ja, nee, dat is aan het werk. Dat was net sliepen. Ik heb nou toch echt net sliepen. Everything got so boring after Robin disappears. Oh, nee. So, everyone listen. Oh. I have a list of items here. Okay. We need to find them all. Okay. Alright. Okay. Go. Find Bloxy Colas. Oh, die. Oh, Get Joby found the key. Wat hebben we nou hier achter? It's locked. You need the key. Hier. Die. Joby! Nee! Joby! Neem een aanwijzing. Hier. Go. Doe dat. Dat is de key. Go. Daar is... Nee! Joby! Hij heeft een key. Oh nee. Yes!
Yes, ik heb een basketbalding. Nog één cola. Oh, very good. Yes, we hebben cola. Now find the chocolates. Oh, nog een aardig wat chocola. Hoeveel chocola moeten we vinden? 5. Oh. Tada, hij is clear. Very good job, yes. Woo! Ik kan meestal slaan. You could have helped us. Ja, de koers is ik helpen. Luilak. I am paying for it. Ja, nou en? So I'm already doing my part. Ja, nee, helpen. You have a point. Nee! Ja, oké. Nee, oké. Oké. Sneeuwen. Om 10:12. 10 minutes after the show. Ik heb baseballbed. Yeah, it was not a good idea to come here. Nee, dat is logisch. Well, you guys can stay here and deal with my monsters. Oké, get idee, maatje. I have something to do in the city. Go. We need to do our best. Ja, dat wat we doen. Wauw. Wauw, machine jongens. Wauw. Ik ben al bijna... hij is al... De vrouw is al bijna neer. Machine. Wauw. Daar gaan we voor. Ja, en die is nou echt neer. Woo! We need to run and find Rick, oké? We gaan runnen. Looks like the monsters reached us. Hallo. Harry! Harry! Hello again, Harry! Well, there we go again. Here we go again. Give us weer Hé, Harry? Harry! Harry! Nee! Oh! Ik snap wat Harry doet. Ik snap wat Harry doet. Ik snap wat Harry doet. Nee! Oh nee! Harry! Nee! Ik wil dit dingen! Harry! Nee! Harry! Laat ons alsjeblieft, we hebben niks dieren, Harry! We hebben niks dieren! We hebben niks dieren! Harry! We hebben niks dieren! Harry! We hebben niks dieren! Wat? Nee! Harry! We hebben niks dieren! Harry, give foot! Please! Harry! Nee! Give foot! Oh shit. Oh, attacked Harry. Yes! Harry slaan! Harry slaan! Boss fight! Harry slaan! Harry slaan! Oeh. Please. We hebben niks misdienen. Oh, Harry. Slaan hem. We slaan hem. We slaan hem weer. We slaan hem weer. We slaan hem weer. We slaan Harry. We slaan Harry. Harry, maar dit is net onwan. Oh nee. I think it's time for this to get faster. Nee! Nee! Oh nee! Harry! Dit is net als de bedoeling, oké? Dit is een epische boss fight. Oh nee. Waar is Harry? Waar is Harry? Daar is Harry. Oh nee. Dit is wel echt heel spannend, jongens. Harry wants for Machi. Oh nee. So you think that you can defeat me? Ja, Harry. Dat is bijna al deed. Oh nee. Oh nee. Very funny. Nee, Harry. Oh. Oh. Oh nee. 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 Mijn tactiek is letterlijk gewoon oorlog springen. Dat is mijn tactiek. Mijn tactiek is letterlijk gewoon springen. Mijn tactiek is letterlijk springen. Oeral en nergens springen. Oeral en nergens springen. Oeral en nergens springen. Dit is mijn tactiek. Mijn tactiek die werkt. Mijn tactiek die werkt. Mijn tactiek werkt. To be left to die. Nee. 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 En nee. I have no idea how it is. Ja, hey Harry? Hm? No one knows. Ja, sorry Harry. Sorry. Oh. Oh. Oh nee. Oh nee. Oh nee. Oh nee. Ik wil hier niet sluiten. Nee. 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 Het is... Oh nee. Oh. Oh. Oh, please. Please. Wat... Ugh. Wat nou weer ugh. I used all of my powers. I don't have choice.
Yes, you don't have a choice. Oh nee. Oh, what just happened? Ik heb geen idee. Now, can you explain why you're trying to capture us? In 1999. Oh nee. Flashback. I found a book in the forest. It was the normal book. It was a book about my black magic. And with that book, I couldn't learn tricks. So no one had ever done. Oh nee. It was my chance to become a successful magician. And I followed my dream. Hij volgde zijn droom alleen nog maar. But that didn't happen. Oh. They left me in the hole of the forest to die. Oh nee. As you can see, I'm alive. Wacht. Dat was die persoon die missing. That's because I tried a forbidden spell from my book. We can be your friends and help you. Yeah. No. You are right, but what? I wasn't even supposed to be here. Nee! I was. Oh. Thanks a lot. Volgens mij hebben we het spelen. Applaus. We gaan een keer een heel Roblox speeltje uitspelen, jongens. Netjes. We hebben een hele story game hebben uitspelen. We hebben echt een hele story game hebben uitspelen. Volgende week, hè, hebben we weer een lekkere stream. Dus een shirtje machinaal. Weet je by the way leuke Roblox mapjes? Kom alsjeblieft in de Discord, jongens. Kom in de Discord. Ik doe elke maand een berichtje in de Discord dat je mij mijn mapjes kan zetten in de Roblox ding in de Discord. De Discord zit by the way in linkjes dit beneden. Dus jongens, kom in de Discord, linkjes dit beneden. Dus er staat een mapje. Dus dat is van die matieke spelen. Dan speel ik die en dan mag ze mij weer daarin sturen. Want heel vaak als ze me daarin stuurt, dan speel ik hem ook nog. En jongens, ja, wel like en een shirtje. De volgende keer, jongens. Jongens, tot de volgende keer en kom in de Discord. Doei doei!